Goedemorgen, we zijn inmiddels begonnen met de laatste beoordeling van de ABFP-test nummer 4 hier. We zijn begonnen met nummer 3, Okke Gisberg. Een paard wat wel een mooie houding heeft, maar toch wel wat de activiteit en achterbeengebruik mist. Onder het zadel heeft hij ook wel wat hulp van de ruiter nodig. En hij zou inderdaad in alles gewoon net iets meer van achteruit mogen doortreden. En vooral activiteit houden. We hebben de volgende cijfers. Onder het zadel een stap een 7, draf 6,5, galop 6,5, lichaamshouding balans 6,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls een 7, totaalscore 73,5. Aangespannen, stap 7, draf 6,5, lichaamshouding balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, ook een totaalscore van 73,5. En tuigproef of tuigpaard 5. We gaan door met nummer 15. Ja. Mila. En als Mila zover is, mag ze straks binnenkomen.
Horen ze nou? Ja? Oké. Ja, dames en heren, we hebben gekeken naar nummer 15, Mila. Wat wij ervan vinden is dat er wel een actief paard is. Die wel vlijtig is in het werk. Maar de schoudervrijheid in de 3 gangen, ja, die belemmeren een beetje de balans. En dan komt hij ook weinig tot een stukje draagkracht. Wat wij gezien hebben, de stap, dat is een beetje verschillend ten opzichte van het aangespannen en onder het zadel. De stap onder het zadel is een 6,5, de draf een 6, de galop een 6,5. En dat komt nog wel vanwege de ruimte, maar wel een hoog ritme en nog te weinig oprichting daarin. Dan de lichaamshouding, balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7. Hij is nog wel bewerkbaar. Totaalscore onder het zaal 71 punten. Dan voor de wagen, de stap een 6, daar is hij wat beperkt in, wat afgepast. De draf een 6,5, lichaamshouding en balans 6,5, souplesse 6,5, het schakelen 6,5. Impuls 6,5 en daarin een totaalscore van 70,5. En voor de tuigproef toch te weinig oprichting, te weinig ruimte. Dan krijgt hij een 5,5.
Al ruim zicht, een paard met veel lossigheid, veel souplesse, goed bewerkbaar. In de stap is het soms nog wel een beetje weifelend, vooral zo aangespannen. En onder het zadel heeft hij ook inderdaad dan de ontspanning nodig om op lengte te komen. Als hij dan inderdaad eenmaal ontspannen is en volgt de hand, zie je voldoende ruimte en lossigheid. De draf ook veel houding, goed bewerkbaar. De galop onder het zadel nog wel veel moeite met balans. Dus daarom is dat cijfer ook iets lager. We hebben de volgende cijfers onder het zadel. Stap 7, draf 8, galop 6,5, lichaamshouding, balans een 7, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls 7,5, maakt een totaalscore van 79 punten. En aangespannen stap een 7, draf een 8, lichaamshouding, balans een 7, souplesse 7,5, schakelen een 7, impuls een 7, maakt een totaalscore van 80. En voor tuigpaard een 6, daar mist hij toch echt wel de expressie en de buiging in het achterbeen. We gaan door met de volgende nummers. Nummer 1 en nummer 8. Nummer 1 Marijke VDS en nummer 8 Otske van Rijsingen.
naar nummer 1, Marijke VDS. Ja, een paard dat toch nog wat, ook in het lichaam, wat rek mist. Wat kracht in het hele lichaam. Ook het gebruik van het achterbeen. Dat zou wat sterker en krachtiger mogen. En dat komen we eigenlijk in alle gangen een beetje tegen. We zijn onder het zadel gekomen naar de cijfers, de stap, toch nog 6. De draf, omdat die zo afgepast is. De draf een 6, galop een 5,5. Te weinig houding, duikt te veel, nog te weinig draagkracht erin. Lichaamshouding en balans, ja, dan komt het daar weer een beetje terug. Ook weer 5,5. Souplesse 6, schakelen 6, impuls 6, onder zadel 64 punten. De stap voor de wagen, een 6, de draf een 6, lichaamshouding, dan laat ik even wat beter zien. De 6, souplesse 6, schakelen 6 en voor de impuls, voor de verandering ook een 6. Komt in totaal op 66 punten en voor de tuigproef ja, nog te weinig. Algeheel beeld een 5. Dan gaan we naar nummer 8, Otske van Rijsingen. Ja, ook dit paard heeft moeite met kracht en draagkracht. En ook met het zweefmoment in zijn hele werk. Hij mist dan ook in het lichaam nog wat meer lengte. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap, niet altijd taktmatig, soms een beetje lateraal. Heeft ook moeite mee met de takt. Een 5. De draf een 6. De galop een 5,5. Ook daar is hij heel kort en gehaast in en nog te weinig draagkracht. Lichaamshouding en balans een 6. De souplesse een 6, schakelen 6, impuls 6, komt op 63 punten. Voor de wagen. Ja, ook daar weer erg moeite met de takt. De stap een 5, draf een 6. Daar heeft hij iets meer lichaamshouding en balans. Een 6,5. Souplesse 6, schakelen 6, impuls. Daar wil hij nog wel een beetje meer eraan trekken. Een 6,5 komt op 66 punten uit. En voor de tuigproef een 5.
gekeken naar nummer 12, Maaienblom van het Oostende. Een paard wat onder het zadel toch wel iets beter zich laat zien dan aangespannen. In de draf blijft de stap wat kort en afgepast. En onder het zadel heeft hij daar iets minder moeite mee. En blijft wel wat in een vlug ritme lopen. Onder het zadel wel een correcte houding. En dat is voor aangespannen is dat weer wat moeilijker. En dan duikt hij er weer wat in. Moeite dan om bergop te blijven. We hebben de volgende cijfers. Onder het zadel stap 6,5. Draf 6,5. Galop 6,5. Lichaamshouding balans 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. En impuls ook 6,5. Maakt een totaalscore van 71,5. En aangespannen stap 6. Draf 6. Lichaamshouding balans 6. Souplesse 6. Schakelen 6. Impuls 6 maakt een totaalscore van 66 punten. En voor tuigpaard een 5. Dan hebben we ook nog gekeken naar nummer 17, Melissa van de Meijkade. Een paard wat onder het zadel in de stap duidelijk beter is. En meer ruimte heeft en ook daarin wel iets traag is. In de draf daarentegen, onder het zadel, mist hij daar zweefmoment. En de galop heeft ze wel weer rek en lossigheid, maar treedt dan weer net niet voldoende door. En aangespannen heeft de draf wel activiteit en wel houding. Zou iets meer door mogen treden, soms ook wel wat traag. Vooral in de stap is hij wat traag en wordt daarin soms wat scheef. We hebben de volgende cijfers. Onder het zadel stap 7, draf 6,5, galop 6,5, lichaamshouding balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, maakt de totaalscore 72,5. En aangespannen stap 6, draf 7, lichaamshouding balans 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, maakt daar de totaalscore van 73,5. En als tuigpaard een 5. We gaan door met nummer 7 en nummer 13. Matsje van HMV en nummer 13 is Melle H.
gekeken naar nummer 7, Matje van HMV. Wat wij hebben waargenomen de tijd is dat het paard toch onder het zadel zich wat vasthoudt in het lichaam. Dus de souplesse nog wat mist. De kracht en de draagkracht ook nog in het achterbeen. Want hij loopt veel neerwaarts. Hij zoekt veel de voorhand op. En met name ook in draf. En nog te weinig balans daarin. Te wisselende aanleuning. En ja, dat heeft te maken met een stukje kracht en draagkracht in het achterbeen. In de galop heeft hij ook nog wel zoveel ruimte in de sprong. Maar ook daar wat duikt veel, dus zoekt de voorhand op. En vaak al een hoog ritme. We zijn gekomen door de volgende cijfers. De stappen 6, draven 6, galoppen 6. Lichaamshouding in balans, een 5,5. Souplesse 6, schakelen 6, impuls 6. Kom onder het zadel op 65 punten. Voor de wagen heeft dit paard wat meer werklust. Heeft hij wat meer plezier erin, heeft ook wat meer houding erin. Zijn we tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 6, draven 6,5. Lichaamshouding in balans 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls 6,5. Komt op totaal van 70,5. Voor het tuigen, heel veel actie. Maar ja, dat ruimen vanuit de voorhand, dat missen we wat. Maar door die actie hebben we hem toch nog een 6 kunnen geven. Dan gaan we naar nummer 13. Een paard wat nog Melle H. Paard nog wat jeugdig aandoet. Toch wel souplesse toont in het lichaam. Toch wel vooruitgang heeft geboekt, zo links en rechts. Zowel in de basisgangen als in houding. Heeft ruimte. Het mist nog wat draagkracht, maar heeft wel lengte in de passen. En linker en rechter galop. Daar zit nog een beetje verschil in. En dan de rechter galop houdt hij nog de rug wat vast. Linker galop heeft hij meer, betere balans, ruimte ook beter. Achterbeen loopt ook de goede kant op. Mooi naar het midden van de massa. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap de 7, onder het zadel dan. De draven 7, galoppen 7, lichaamshouding balans 7. Souplesse 7, schakelen 7, impuls 7. Komt op 77 punten. Voor de wagen, stap 7, draf 7, lichaamshouding 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, totaalscore ook 77 punten. Dus een mooi resultaat voor zo'n paard. Voor het tuigen zouden we even wat meer actiever mogen, maar hij ruimt wel. En af en toe nog een beetje actie in het voorbeen. Voor tuigen krijgt het paard een 6.
9, 6, 54. Nee, het klopt niet, hè? Nee, maar het klopt allemaal, maar ik ben een beetje aan het... Oké. Nou, als dit maar klopt, die 77, dat klopt wel. We hebben gekeken naar nummer 4, Mout van het Lansink. Een paard wat onder het zadel zich beter laat zien dan aangespannen. Hij is wel mooi lichtvoetig onder het zadel, bergop. Heeft wel veel zweefmoment, zou iets meer schoudervrijheid mogen hebben. De stap is erg verbeterd. En onder het zadel zie je daar inderdaad dat hij daar soms ook nog wel iets wisselend is in die stap. Maar duidelijke verbetering dus laat zien. En voor de kar aangespannen heeft hij toch wel wat moeite met het doortreden en ritme houden. En ook iets beperkt in alles. En ook daarin zou je meer schoudervrijheid mogen hebben. We hebben de volgende cijfers. Onder het zadel stap 7, draf 7,5, galop 6,5, lichaamshouding balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7, maakt een totaalscore van 77 punten. En aangespannen stap 6,5, draf 7, lichaamshouding balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5, maakt een totaalscore van 72,5. En voor het tuigpaard een 5. Nummer 5, Michiel van de Domstede. Ook een paard wat onder het zadel beter zich liet zien dan aangespannen. Hij heeft wat moeite met ritme houden. Draf is wel actief, maar heeft dan wel wat moeite met de aanleuning. Galop heeft wel sprong, maar mag maar meer bergop blijven. En aangespannen blijft de stap wat kort en afgepast. En de draf mist wat zweefmoment en ruimte. En ook daarin moeite om bergop te blijven. We hebben volgende cijfers. Onder het zadel stap 6, draf 6,5, galop 7,5. Daar liet hij echt wel mooi sprong zien en mooi rollend. Lichaamshouding balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls een 7. Maakt de totaalscore van 75 punten. En aangespannen stap 6, draf 6, lichaamshouding balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5. Maakt de totaalscore van 67 punten. En als tuigpaard een 6. We gaan door met nummer 16 en nummer 19.
kijken naar nummer 16, Mark van de Wolwarren. Een paard wat onder het zadel anders is als voor de wagen, dat kan. Onder het zadel zouden we graag wat in de totale lijn wat meer souplesse willen zien. Zowel in de stap, draf als galop. En ja, de paard is ook een tikkeltje beknopt. En dat komt ons in de stap komt dat een beetje naar voren toe. Dan mist hij wat rek erin, wat souplesse. Zonder zaal hebben we daar een 6,5 voor gegeven. De draf, ja, dan is hij ook een te klauwer, een beetje weinig schoudervrijheid. Ook wat afgepast zo, een vlug ritme. De draf een 6. De galop, dat is eigenlijk, ja, die rolt hij wel beter door. Heeft ook wel voldoende sprong, maar blijft toch te stuwend erin. Dat is een 6,5. Lichaamshouding en balans. En dan is hij nog wel wat zoekende in, een 6,5. De souplesse een 6. Schakelen 6, impuls 6,5. Kom op 69,5 punten. Voor de wagen zien we een heel ander paard. Is hij ruim, is hij correct in de stap. Hij is heel actief in de draf, ook opwaarts met een hele goede houding. En de tuigproef, dat ligt hem ook wel. Daar lijkt hij ook veel plezier in te hebben. We zijn tot de volgende cijfers gekomen voor de wagen. Voor de stap een 7, de draf een 7, lichaamshouding balans een 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, komt op 77 punten. En voor tuigen, ja, daar lijkt hij aanleg voor te hebben, een 7. Dan gaan we naar nummer 19, Melle van het Hongerskar. Ja, toch een fijn bewerkbaar paard. Die zich echt fijn laat bewerken, die gemakkelijke gang heeft. Zowel stap, draf als galop. Ja, ook daarin een goede houding. Hij wordt wel een klein beetje geholpen door de ruiter. Maar je ziet dus dat het paard toch wel aanleg heeft. Loopt ook met het achterbeen de goede kant op. Je zou daar even wat meer in mogen buigen. Dus die draagkracht, die moet hij nog ontwikkelen, maar hij is ook nog maar 3. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7, de draf een 7, de galop een 7, lichaamshouding en balans 7, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls 7,5, komt onder het zadel op 78 punten. Voor de wagen, stap 7, draf 7, lichaamshouding en balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, 77 punten. En het tuigen aan de voorkant full front, mooi vanuit de schouder, ook nog een beetje het knietje erin. Achter laat hij het een beetje zitten, maar we toch gemeend hem een 6,5 te moeten geven. We gaan door met nummer 11.
We hebben gekeken naar nummer 11, ook tevens de laatste van deze test. Meisje G. Ja, een paard met wel heel veel aanleg, heel veel souplesse in de draf. Wel heel veel moeite nog met de aanleuning. En dan ook in de wendingen zie je dat de balans ook nog wel wat parten speelt. Dat ze daar wel moeite mee heeft. Maar wel over de benen heel veel lossigheid en swoeng in het lichaam. Ja, de draf daarentegen blijft erg kort. En zoals vandaag konden we zien dat ze echt niet wou stappen. Echt heel veel spanning daarin. Onder het zadel is dat gelukkig beter. Dan krijg je inderdaad iets meer ontspanning. Blijft hierin dan wel kort. En mist dan wat doortreden, maar dat is wel gewoon zuiver en tactmatig. En de galop was ook onder het zadel, was goed, was mooi bergop. En gewoon sowieso een paard met veel lossigheid. We hebben de volgende cijfers. De stap onder het zadel 6,5, draf 7, galop 7,5. Lichaamshouding, balans 7, souplesse 7, schakelen 7, impuls 7, maakt een totaalscore van 77. En aangespannen stap 5,5, draf 7,5, lichaamshouding, balans 7, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls 6,5, totaalscore van 75 punten. En als tuigpaard een 7. Wel waarin veel ruimte en souplesse, maar er gaat daarvoor nog te weinig zitten voor een hoger cijfer. Nou, dit was dus tevens de laatste van de ABFP. Bedankt voor het kijken en wellicht tot de volgende keer.